Ja, dames en heren, hier in Puerto Latino nogmaals verschillende artiesten bij ons. En vandaag hebben we Blue Cocktail. Hoe lang zijn jullie bezig? Wij zijn nu een jaartje bezig, maar met de organist, toetsenist, heb ik 17 jaar geleden gespeeld. En alles hebben we opnieuw opgepakt en we zijn opnames gemaakt en een nieuw project opgestart. Dat heet dus Blue Cocktail Project, samen met ZAP Studios in Rotterdam. Oké, en wanneer komt het eerste exemplaar buiten? Het eerste exemplaar is de 14e gelanceerd. En dat is een klein Spaans tekstje, maar het is een heel goed nummer. En wij willen ook in de Spaanstalige gebieden gaan scoren. Ik zou zeggen, dames en heren, geniet maar van Blue Cocktail hier in Puerto Latino.